Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over Oekraïne en Rusland. De vraag is, wordt er ook gesproken tussen deze twee landen? Want we zien alleen maar het vechten. En op de video's komen er wel eens de reacties van mensen die zeggen, ja, maar ze zouden moeten praten, niet vechten. En dat is waar. Ze zouden moeten praten, maar dan moet je wel met elkaar kunnen praten. En dat is heel moeilijk. Maar om een antwoord te geven, ja, er wordt gewoon tussen die twee landen gepraat. En dat is op verschillende onderwerpen. Een van die onderwerpen kunnen we ook echt gewoon zien. Dat is namelijk die gevangenenruil. Dat komt tot stand door praten. Dus dat is er. Nou is alleen zo dat Rusland die wil praten op het moment dat het voor Rusland gunstig is. En Rusland heeft nu echt een tekort aan soldaten en wil dus wel gevangenenruil laten plaatsvinden. Daarbij hebben ze er nu een extra druk om dat te doen, omdat de dienstplichtigen gevangen zijn genomen. En dat ligt gevoelig in Rusland, want die dienstplichtigen horen officieel niet in een gevechtssituatie te komen. En als die dat wel doen, dan komt Poetin in de problemen met de moeders. Meer dan contractsoldaten, want ja, die hebben gewoon gekozen voor het leger. Maar dienstplichtigen niet, die zijn het verplicht. En dan zijn de moeders ietsje fanatieker, want hun kind heeft daar niet voor gekozen om te vechten. En ja, die kinderen zijn ook jonger dan de meeste contractsoldaten. Dus dat ligt best wel gevoelig. Dan zijn er nog meer plekken en dingen waarover wordt gesproken. Een van de dingen waar de afgelopen weken tot een week geleden ook over werd gesproken was namelijk het feit dat Rusland graag wilde spreken over het onderling niet meer aanvallen van de energievoorziening. Nou, Rusland is daarmee begonnen in de eerste winter van de oorlog om de energievoorziening van Oekraïne te raken. Toen dacht de winter daarna Oekraïne van ja, als jullie dat spelletje kunnen spelen, dan kunnen wij dat ook. Dus toen werd Rusland aangepakt. En dat heeft Oekraïne zo goed gedaan dat het Rusland echt pijn begint te doen. Maar een week geleden heeft Rusland die gesprekken stopgezet, want Oekraïne heeft een escalatie doen plaatsvinden, want het had de euvele moed om Rusland binnen te vallen. Ja, en dan zijn alle gesprekken van tafel. Nou, dat hebben ze geweten, want er staat nu een enorme olieopslagplaats, raffinaderij staat in de fik. En waar eerst 2 van die vaten in brand stonden, zijn het nu al, gisteren althans, 11. Dus dat gaat maar door en de rookpluim is 50 kilometer lang. De luchtvervuiling is gigantisch, dat mag duidelijk zijn, maar die oorlog die heeft toch al een heleboel vervuiling veroorzaakt. Maar ja, Rusland heeft dus gezegd, ja, daar willen we dan ook niet meer over praten. Ja, prima, maar daar hebben ze dus zelf ook last van. Maar je ziet dus heel goed dat Rusland eigenlijk alleen maar wil praten als het zelf pijn doet. En dat is dan ook de reden dat Oekraïne Rusland is binnengevallen. Want het doet allemaal Rusland niet genoeg pijn. Rusland is deze oorlog begonnen en Rusland kan deze oorlog ook stoppen. Maar dat doen ze alleen maar als de pijn zo groot wordt dat ze het wel moeten willen. En helaas is dat zo. Dat betekent dus dat die oorlog voorlopig nog niet voorbij is, want Rusland wil gewoon niet praten. Kijk, Rusland wil wel iets. Die zegt, ja, als Oekraïne zich nu overgeeft, dan stopt de oorlog. Nou, dan stopt de oorlog nog steeds niet, want waar stopt Rusland dan? Stel je nou voor dat Oekraïne zegt, wij staken de gevechten. Dacht je dan werkelijk dat Rusland zei, oh, dan doen wij ook niks meer? Nee, dan zegt Rusland, oh, dan rijden we door. En dan rijden ze door tot ze heel Oekraïne hebben. Dus dat is geen optie. En dat moet duidelijk worden. Helaas is het zo dat praten over het beëindigen van die oorlog niet lukt, omdat Rusland totaal geen concessie wil doen. Rusland wil Oekraïne in zijn geheel. En zegt van ja, wij willen minstens de 4 provincies die we hebben geannexeerd, die ze voor een deel niet eens hadden veroverd. Dus hebben ze gewoon gezegd, dat willen we hebben. Als Oekraïne nu zou zeggen, ja, we gaan akkoord met die 4 provincies, dan moet Oekraïne enorme afstanden achteruit om Rusland nog meer van Oekraïne te geven. Dat is toch waanzin? Zie je dat dan niet? Als je zegt, ja, ze moeten gaan praten, dat complete waanzin is. Dat is toch hetzelfde als we zo zeggen, ja, we wonen hier in Nederland, maar België wil Limburg. Ja, nou moeten we dat maar geven. En ze willen Brabant ook. Nou ja, dan moeten we dat ook maar geven. Dat moet gewoon kunnen.
dat werkt zo niet. Oh ja, en Zeeland ook. Ja, nou, en dan ondertussen wordt het steeds meer en meer. En ik kan de Nederland en België noemen, je kan natuurlijk Duitsland en Nederland, whatever. Maar het voorbeeld is duidelijk. Van de week komt Modi, de premier van India, komt in Oekraïne. En die gaat dus Oekraïne zeggen, ja, je moet dat toegeven. En Zelensky zou ik willen zeggen, van zeg dan maar tegen Modi dat hij Kashmir aan Pakistan moet geven. Dat doet hij dus ook niet. Maar dat is wel hetzelfde. Dus als Modi daadwerkelijk de euvele moed heeft om te zeggen van Oekraïne, je moet toegeven, dan zou dat mijn respons naar Modi zijn van nou ja, dat doen we als jij Kashmir aan Pakistan geeft. Ja, dat gaat dus gewoon niet gebeuren. Ja, het is niet zo onlogisch hoor, maar goed, wereldpolitiek proberen ze van alles. En heel veel landen zijn of bang voor Rusland, dat zijn we in het Westen veel te veel, dat blijkt wel. Of ze zijn te veel gericht op, ja maar het is financieel gezien voor ons interessant. India bijvoorbeeld is financieel gezien behoorlijk afhankelijk van Rusland. Militair gezien ook. Dat heeft zich namelijk laten bevoorraden, laten bewapenen door Rusland. Dus ja, daar zijn ze dan afhankelijk van. Pakistan heeft zich veel meer door Amerika laten bewapenen. Dus in die zin is wel duidelijk dat India dan aan Rusland hangt. Maar China en Rusland hangen ook op elkaar. En India en Rusland kunnen weer niet zo goed met elkaar overweg. Die hebben ook een grensconflict. En zo zie je dat het is net het Midden-Oosten. Iedereen heeft vriendjes, maar iedereen heeft ook vijanden met elkaar. En het lijkt niet te kloppen. Die samentelling van dingen, die klopt niet. Hoe kan jij nou met die bevriend zijn als die anderen daar vijand zijn? Zo werkt dat helaas. En het is omdat in de politiek heel veel opportunisme rondwaart en men eigenlijk gewoon de kansen pakt die er zijn. En dat dacht Poetin ook met deze oorlog. Hij dacht, er is een clown als president gekozen in Oekraïne. Oekraïners zijn ontevreden, dat waren ze ook. Maar wat hij niet had verwacht was dat Oekraïners weliswaar ontevreden waren, maar wel Oekraïners waren. En dat heeft hij helemaal misgehad. En toen bleek die clown van de president, bleek in de oorlogstijd een ongelooflijk goede president te zijn. Terwijl die voor de oorlog een waardeloze president was. Dus dat zijn allemaal misrekeningen van Poetin persoonlijk en zijn adviseurs. Ja, en op een gegeven moment zal Oekraïne Rusland zo hard gaan raken dat Rusland moet toegeven van dit gaat hem niet worden. Het grappige is dat we van de week op de Russische televisie hebben kunnen zien dat de eerste commentatoren al zeiden van we moeten misschien rekening gaan houden met een nederlaag. Dat ze dat op die televisie durven te zeggen is al een enorme stap. Ze beginnen te beseffen dat het niet goed gaat voor Rusland. Dat besef is er nog bij heel veel mensen die commentaar geven op de video's nog niet. Maar in Rusland zelf begint het al wel heel langzaam door te sijpelen. Je moet wel ballen hebben hoor, om dat op de Russische televisie te durven zeggen. Dan weet je, ze kunnen me nu niet meer zo keihard raken. Dan pas doe je dat. Dus dan weet je dat er toch een zekere vorm van waarheid achter zit en dat besef wel begint door te dringen. En zo moet het ook, want op het moment dat er ineens een schok is, dan is het einde voor Rusland. Op het moment dat de Russen zich nu beginnen te beseffen, mogelijk dat we deze oorlog gaan verliezen, dan heb je kans dat Poetin wel kan blijven zitten. Maar dat moet langzaam, zoals een kikker in kokend water, heel langzaam opgewarmd moet worden. Zo moet dat in Rusland ook, zodat Rusland blijft en Poetin kan blijven zitten. Dat is wat Poetin zelf ook wil. Vandaar misschien ook dat die mensen op televisie in Rusland dit nu mogen zeggen. Om ze toch al een beetje klaar te stomen voor wat er aan gaat komen. Vind ik, denk ik, ben ik van mening. Goed, daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!